Ja, Brangasa, Jou de Baka Cultuur TV met een programma Waarom wel eens is er een weg. Welkom. Dankjewel dat jullie weer kijken. Mijn naam is Baas Waterval en ik praat graag met mensen die op een bepaalde positie zijn gekomen en daar willen we graag over praten. Hoe komt het dat je daar bent waar je nu bent? Wat heb je voor moeten doen? En natuurlijk zijn we benieuwd naar de jeugd en dat allemaal wat je meemaakt in je leven. Vandaag hebben we hier Dennis Rutsch. En we zijn altijd blij, wie kent hem niet? We kennen hem allemaal zo'n beetje al toch, bij Cultuur TV. Want dat is de Rutsch. Dennis, die af en toe ook de microfoon in de hand heeft. En die praat graag met mensen. Goed, vandaag hebben we hem voor de camera en we zijn benieuwd naar zijn achtergrond. Dennis, hoe gaat het met je? Dag Dennis. Ja, goedemiddag allemaal, goedenavond, wanneer jullie ook kijken. Het is goed met mij, het gaat goed. Ik ben vrolijk, ik ben gezond, ik ben blij. En op dit moment gaat het leven me goed. Het is niet altijd goed gegaan, maar op dit moment gaat het goed. Het leven gaat op en het gaat neer. En ik zit nu in een op. Dus het gaat lekker. Dat horen we graag. Het gaat goed, het gaat lekker, heerlijk om dat te horen. Maar we zijn benieuwd naar Dennis zelf. Dennis, waar ben je geboren? Ik ben geboren in Paramaribo in Suriname. En ik ben op 2-jarige leeftijd met mijn ouders naar Nederland gekomen. En ben ik in Rotterdam terechtgekomen. En daar heb ik tot mijn 23e ergens gewoond. En toen ben ik naar Amsterdam verhuisd. Omdat ik naar de toneelschool ging in Amsterdam. En vervolgens heb ik daar heel lang gewoond. Ik heb daar tot, geloof ik, 2018 ben ik daar gebleven. Veel te lang. Veel te lang. Veel te lang. Ja. Maar ja, het was omstandigheden en ik werkte daar en ik had daar mijn opleiding en mijn netwerk was daar. Vervolgens ben ik naar Rotterdam verhuisd weer. En na 3 jaar dacht ik, het is druk. En toen ben ik in een dorp gaan wonen. Dus, maar ik heb een hele tour gehad. Dus de mensen vragen soms van, ja, wat ben je eigenlijk? Dan zeg ik, nou, ik ben in Suriname geboren. Want sommige mensen zeggen, maar je bent toch Rotterdammer? Ik zeg, nee, ik ben een Surinaamse Rotterdammer. Die opgegroeid is in Amsterdam en nu in een dorp woont. Niet in een dorp hoor mensen, je hoort het hè, een dorp. Maar goed, we zijn zo benieuwd naar Dennis. Dennis, hoe was je jeugd? Was het een moeilijke jeugd? Vroeger, hoe was het? Ik heb een prettige jeugd gehad. Ik heb een leerzame jeugd gehad, laat ik het zo zeggen. Want ik heb bijvoorbeeld, ik heb geen leuke docenten gehad bijvoorbeeld op school. Dat was mijn eerste les. Ik zie dat als een les. Als je mensen tegenkomt in je leven die dingen zeggen over je die niet kloppen, die niet overeenkomen met je zelfbeeld. Vroeger raakte ik daarvan in de war, omdat ik begreep dat niet, dat mensen dingen zeiden die niet klopten. Maar vervolgens heb ik geleerd om mijn eigen waarden vast te houden. En mezelf vast te houden aan mijn eigen normen en waarden. En dat heeft mij geholpen. Het heeft mij geholpen om altijd te geloven en te blijven geloven in mijn eigen gedachten, mijn eigen gedachtegoed. Dus wanneer iemand zegt dat je opgroeit voor gal en rat, althans, ik heb dat nooit aangenomen, want ik begreep ten eerste niet wat ze bedoelden. Galg en rat, ja. Als je 6 bent, dan weet je dat niet. Later begrijp je wel wat het is. Wat betekent wat voor zij die nog niet weten? Als je opgroeit voor galg en rat, dan betekent dat men denkt dat het niet zal worden met jou. Je groeit op voor galg en rat, je tuig. Nou ja, ik had een heel ander beeld. Want ik had vroeger wel dromen natuurlijk. En ik wilde geen brandweer worden. Of dokter of piloot. Nee, ik wilde cowboy worden. Mensen, je hoort een cowboy. Ja, met een pistool lopen. Nou, gewoon op een paard zitten en cowboy. Maar ja, dat had ik van de film. Ja, had je van Lucky Luke. Ja. Maar ik heb geleerd om met tegenslagen, docenten die gewoon oneerlijk waren, die me anders behandelden dan anderen in de klas. Ik lach daar nu om. Nu denk ik van, oh ja, ik heb dus geleerd om tegenslagen om te zetten in brandstof. En wanneer ik een tegenslag in het leven tegenkom, dan heb ik een manier om dat om te buigen en te zeggen van, oké, wat kan ik hiervan leren? En dat doe ik dus bijna met alles. Als er iets tegen zit, dan vraag ik me af, oké, wat is het wat me dwars zit? En wat is het wat me tegen zit? En soms lukt het alleen. En soms heb je daar hulp bij nodig.
En ik heb gelukkig, mijn ouders zijn Surinaamse mensen. En die hebben mij, ondanks dat ik in Nederland woonde, bepaalde dingen geleerd. Gewoon culturele dingen. Die mij een basis hebben gegeven om mezelf te beschermen. Om mezelf te leren kennen. Om contact te maken met mezelf. En dat heb ik eigenlijk altijd al gedaan. En er zijn momenten geweest dat ik het verwaarloosd heb. Omdat ik te druk was met mijn leven en met werk en met gezin en kinderen. Maar op het moment dat het nodig was, was het altijd daar. Heb ik altijd op de een of andere manier, kwam ik iemand tegen en had ik een gesprek mee. En vervolgens leerde ik daar iets van. Je had het over culturele dingen. Wat bedoel je precies? Met culturele dingen bedoel ik hoeveel Surinaamse mensen, ik wil niet zeggen alle, want je hebt mensen bijvoorbeeld Jehovah's getuigen of Rooms-Katholiek of wat voor geloof ze ook aanhangen. Maar ik bedoel over spirituele, culturele erfgoed. Dus dat wat Suriname zelf heeft ontwikkeld in de afgelopen 400 jaar. Dus dat ze hun eigen pantheon hebben geïnstalleerd eigenlijk. Dat ze de goddelijke krachten zelf hebben aangesproken, daar zelf mee in contact zijn gekomen en daarmee hebben leren werken. Nou, vanuit die bron heb ik een beetje meegekregen. En dat heeft mij erg geholpen. Ook omdat de familie van mijn vaders kant is Jehovah's getuige, dus dat is een hele andere tak. En dat heb ik ook gezien. En de familie van mijn moeders kant, daar zit een Joodse tak en er zit ook een katholieke tak. Dus ik heb allemaal religies in mijn omgeving en in mijn jeugd meegemaakt en leren kennen. Maar de religies zijn altijd dwingend. Maar hoe ging je ermee om? Want je weet hoe het gaat. In Suriname vooral was het zo. De kerk was tegen bijvoorbeeld het culturele gebeuren. Religie, cultuur, ja, versus cultuur, dat was er bijna taboe. En als je het in één familie hebt, hoe gaat het? Praten jullie daar niet mee over? Want jullie komen elkaar misschien tegen. En de ene is van Jehovah's getuigen en de ene doet dan bono, om het zo te zeggen. Wat gebeurt er dan? Daar wordt niet over gesproken. Want de Jehovah's getuigentak die vindt dat duivels. Want die hebben een boek en daar staat in hoe het moet. En dat moet je dan zo doen. En als je dat niet doet, dan ben je af. En de andere heeft ook een boek, hetzelfde boek. En dat interpreteren zij op een andere manier dan de Jehovah-kant. Dus die twee die praten ook niet met elkaar. Dus begrijp je? Dus het is niet een eenheid, die religie. Het creëert geen eenheid. Terwijl als je vanuit de Surinaamse culturele tak bekijkt, daar is iedereen welkom en er is een eenheid. Dus ik begrijp niet waar die mensen zich druk om maken. En het staat mensen vrij om te geloven wat ze willen. Maar kijk naar de uitwerking ervan. Ben ik helemaal met je eens hoor. Want we leven in een wereld. Ja? Iedereen moet zijn geloof kunnen belijden. Maar goed, even terug. Nederland, je was heel jong toen je hier kwam, 2 jaar was je. En je had hier op school. In de tijd dat je hier was je misschien een van de eerste Surinamers die naar Nederland kwam. Discriminatie. Ben je ooit gediscrimineerd? Hoe was het op school bij jou? Op school ben ik wel degelijk gediscrimineerd. Met name door docenten. De docenten die hadden iets raars. Ik heb nooit begrepen wat het was. Totdat ik op een jaar of 18 was en ineens realiseerde dat de wereld anders in elkaar zat dan ik had bedacht. En ik was 19 en toen las ik een boek van Donald Woods, Steve Biko. Een van de mannen van het ANC. En na dat boek is mijn wereld veranderd. Want toen leerde ik over apartheid. En toen begreep ik dat er eigenlijk nog steeds een vorm van slavernij was in de wereld. Terwijl ik dacht dat het over was. Want het is toch voorbij, het is toch afgeschaft. Maar zo werkt het dus niet in de wereld. En ik zal je een van de incidenten die ik meegemaakt heb in mijn jeugd. Was op de lagere school dat ik zat in de klas en toen kwam de hoofdmeester, die kwam binnen, meneer Baas. Meneer Baas, je hoort het. Leeft hij nog? Een rossige witte man met rossig rood haar. Die kwam binnen en die vroeg of ik het pakje melk terug wilde geven. En ik vroeg, welk pakje melk? Zei, ja, het pakje melk wat je net gepakt hebt. En toen zei ik, het is nog geen 11 uur. Dus we hebben nog geen melk gehad. Dus hoe kan ik nou een pakje melk krijgen of hebben? Ja, je bent gezien. Iemand heeft gezien dat jij een pakje melk uit de krat hebt
En dat willen we terug. En ik had mijn waarheid. En mijn waarheid was dat ik geen pakje melk had. Dus ik kon hem niets anders vertellen dan mijn waarheid. En dat is dat ik geen pakje melk heb gepakt. Dus ik kon het hem ook niet teruggeven. Er is een rare padstelling, want hij beweerde dat ik iets had gedaan waarvan ik zeker wist dat ik het niet had gedaan. En hij zei dat iemand mij had gezien. Dus hij geloofde iemand die mij had gezien wel en mij niet. Ik heb toen die woensdag bij hem in zijn kantoor gestaan. De hele dag moest ik in de hoek staan. 'S Middags was ik vrij en ik moest tot 4 uur daar blijven staan. En vervolgens mocht ik niet. Ja, aan het einde van de dag kon ik hem nog steeds geen andere waarheid vertellen dan mijn waarheid. En dat was dat ik geen pakje melk had. Nou, toen heeft de neef van Satan besloten dat ik niet op schoolreisje mocht. En dat jaar niet op schoolreisje. En werkweek. Nou, dus dat was mijn eerste. Toen realiseerde ik me dat de wereld niet eerlijk in elkaar stak. En dat mijn waarheid minder waard was dan de waarheid van iemand die hij wel geloofde. En ik vroeg hem wie dat dan gedaan had, wie dat verteld had. Ja, dat hoefde ik niet te weten. Nou, toen was ik klaar. En vanaf dat moment had ik een gruwelijke hekel aan docenten. Hoe oud was je toen? Ik denk dat ik een jaar of 9 was. Wauw, en dan geconfronteerd worden met die harde wereld. Daar, de leraar die een voorbeeldfunctie eigenlijk heeft. Ja, nou ja, ik vond dat hij op zijn minst naar me had moeten luisteren en mij had moeten confronteren met degene die dat had beweerd over mij. Of die leugen over mij had verteld. Want hij geloofde die leugen wel en mijn waarheid niet. Dus hij had een idee van, nou, het moet wel zo zitten, klaar. Ja, ik was een van de weinige zwarte jongens. Mijn broertje zat op een zat 2 klassen lager. En mijn zusje was toen al van school. En er was nog 1 jongen, Jean Linge, maar dit was een mix. En wij waren de enige donkere kinderen op school. Oké, ja, de jeugd is altijd belangrijk, hè? De opvoeding, hoe word je later? Je beroep wat je nu doet, wat doe je nu? Want je bent opgegroeid, wat heb je meegemaakt? En wilde je altijd worden wat je, dus je cowboy worden, zeg je, maar wat ben je geworden? Uiteindelijk ben ik acteur geworden, regisseur en ik schrijf dingen. Maar ik wilde eigenlijk bouwkundig tekenaar worden. En ik weet nog dat ik een stageplek moest vinden en dat wilde niet lukken. En toen realiseerde ik me dat ik de enige in mijn jaar was die nog steeds bezig was met het zoeken van een stageplek. Na 3 maanden, terwijl de meesten volgens mij al binnen 3 tot 4 weken een stageplek hadden. En toen dacht ik, oké, dit klopt niet. Oké. En toen dacht ik, oké, dit is niet goed. Toen kwam mijn vader te overlijden. En toen ben ik naar Suriname gegaan. En toen ik in Suriname was, toen heb ik eigenlijk een soort van transformatie ondergaan. Maar daar realiseerde ik me dat ik eigenlijk dat niet meer wilde. Ik wilde geen bouwkundig tekenaar meer worden. Want ik deed het een beetje voor mijn vader. Maar mijn vader was heel trots dat ik dat deed. Want ik had een keer een tekening opgespannen. En toen mijn vader een taxateur liet langskomen, omdat zij teruggingen naar Suriname, liet ze het huis taxeren. En toen vroeg die man of mijn vader van plan was dubbel glas te plaatsen. En toen zei mijn vader, nee, dat is de werktekening van mijn zoon. Oh, is hij architect? Ik zeg, nee, hij doet iets in bouwkundig tekenen. Oh, nee, het ziet er goed uit. En dat hoorde ik via mijn moeder, niet van mijn vader. Mijn vader was daar dus heel trots op. En dat was weer brandstof voor mij, want ja, je probeert toch te pleasen. Thans, mijn vader, natuurlijk. Ja, ik heb mijn vader ook aan het werk gezien. Mijn vader was werktuigbouwkundige. En ik weet nog dat hij aan zijn tekentafel zat en aan het werk was. En dan maakte hij tekeningen en dan vroeg ik, wat is dit dan? En dan legde hij uit wat het was. En dan zei hij van, het is een zuiger en dat moet daarin. En aan de andere kant van de wereld zijn ze iets aan het maken waar dit in moet passen. En het moet dan zo dik zijn en er mag zoveel millimeter speling zijn. Want er zit nog een filter olie of smeersel en dat moet dan precies passen. En dan heb ik maten en dan... Nou, dat precisiewerk, dat vond ik te gek. Dat hij daarmee bezig was. En dat de tekeningen die hij maakte, ik dat eigenlijk ook ben gaan doen. Alleen op bouwkundig vlak. En hij deed het op mechanisch vlak.
Heel mooi, heel bijzonder verhaal. Dennis, we gaan even weer terug, het culturele gebeuren. Hoe ben je in aanmerking gekomen met dus het bovennatuurlijke verder? Kreeg je dromen? Zei hij, ik praat nu even duidelijk over Windy. Heb je er wat van meegekregen in de opvoeding over Windy? Of wassingen, dromen? Heb je nog bijzondere dingen meegemaakt in je leven waaraan je dacht, wat is dit nou? Wat gebeurt er hier? Ja, nou, ik heb eigenlijk mijn hele leven al maak ik dingen mee. Dus ik wil niet zeggen dat het bijzonder is, omdat ik heb het altijd meegemaakt. Dus het is eigenlijk een soort van gewoon. Ik heb ook begrepen dat niet iedereen dat meemaakt. Dus je kunt er niet met iedereen over praten. Dat doe ik ook niet, liever niet. Want nou, sommige mensen begrijpen het niet. Maar ik heb al heel vroeg en heel jong dromen gehad. Ik trad bijvoorbeeld heel makkelijk uit mijn lichaam vroeger. Ja, dat deed ik. Ik dacht dat iedereen dat deed. Maar het bleek dus niet zo te zijn. En ik sprak er ook nooit over. Ik bedoel, waarom zou je gaat toch ook niet vertellen van ik adem? Want dat doe je. Vond je het eng? Want ja, uittreden. Het lijkt me, veel mensen denken, ben ik dood? Wat gebeurt er? Nee, dat was normaal. Dat was iets dat gebeurde. En ik ging ook weer terug. Dus ja, Was gewoon. dat was onderdeel van mens zijn. Dus dat is onderdeel geworden van hoe mijn leven in elkaar steekt. En dat is allemaal veranderd naarmate ik ouder werd. Want toen ik jonger was, gebeurde het vaker en had ik meer uittredingen. Maar ik droomde ook bijvoorbeeld heel veel. En ik heb bijvoorbeeld vanaf mijn 16e... Ik heb geen dagboeken, maar ik heb nachtboeken. Ik schrijf mijn dromen op. Omdat ik vind het fascinerend dat je dus gaat liggen, je lichaam rust. En dat je dus beelden krijgt en iets ziet van een wereld terwijl je lichaam in bed ligt. Dat heeft mij altijd gefascineerd. Want wat is dat dan? Waar gaat de ziel naartoe op het moment dat het lichaam verlaat in de nacht? En welke reisjes maakt hij? En door middel van dromen heb ik altijd begrepen dat er een parallelwereld is waar je andere dingen meemaakt en beleeft. En die hebben invloed op je dagleven, op je dagbewustzijn. En dat heb ik vrij snel begrepen. En in dromen kan je je droom sturen. Want sommige mensen laten zich leiden in een droom. Maar sommige mensen kunnen het ook sturen. Deki ukrabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tambumfui ala. Ja, dat zijn lucide dromen, heb ik ook een paar van gehad. Dat zijn de tofste dromen die er zijn. Vooral als je in gevaar bent. En je vijanden komen achter je aan. En je bent in staat om je vijanden te ontlopen op een manier dat je in de droom weet wat je doet. En dat je in de droom weet van ik moet dit doen. En dat je de vijanden of het beest wat achter je aan zit, achter je laat. Ja, want soms kan iemand dromen en dan ziet hij een tijger op zich afkomen. Hij heeft geen mes of houwer, maar plotseling is er een pistool in je hand. Heb je dat wel eens gehad? Oh ja. Ja, ik heb ooit een vriendin gehad en die vertelde mij over dromen dat ik bijvoorbeeld dat we ergens liepen en dat er een groep wolven aankwam. En dat ze in paniek raakten. En dat ze zei van ja, maar je bleef heel rustig. En toen kwam ik naar jou toe en dan bleven die wolven, toen ik naast jou stond, sprongen die wolven en die verdwenen toen ze op je afsprongen. Want er kwam licht van me af. Dat is wel bijzonder iets. Er komt licht van je af. Dat zegt veel. Dus toen dacht ik ook van oké, is goed. Maar ja, ik heb ook wel goede voorspellende dromen gehad. Dromen die ik niet altijd begreep. Omdat die zo groots waren en zo gelaagd waren dat ik vroeger maar één laag ervan kon doorgronden. Maar met de jaren ben ik steeds meer gaan begrijpen van wat die dromen betekenden. Of wat ze nu nog steeds betekenen. Dromen hebben inderdaad een betekenis. Kijk, veel mensen geloven ook en weten ook, misgunnen bestaat in het leven. En dat mensen elkaar iets misschien niet gunnen. En dan kan je wassen, wat men ook zegt of doet, dat het jou niet raakt. Hè? Dus baden, wassies nemen, zodat een tegenstander jou niet raakt. Heb jij dus dat ook moeten doen, of geloof je daarin? Dus dat ik ga baden, want wat ze ook doen, dat ze mij niet kunnen raken. Hè?
Ja, dat is ook iets wat ik van huis uit heb meegekregen. Wat mijn moeder me geleerd heeft om te doen. Want wij als kind kregen wij bijvoorbeeld met oud en nieuw een wassie. Om het oude jaar weg te spoelen en de weg te openen voor het nieuwe jaar. En dat het geluk naar je toe kan komen en dat je gezond kunt blijven. Dus dat heb ik van huis uit, als kind heb ik dat geleerd. En nou ik ben geen professional, dus ik doe altijd mijn eigen ding. Maar er zijn genoeg professionals die als je het een keer denkt van, weet je, ik heb zin in een wassie, weet je wel, dat met alles erop en eraan. Dan ga je naar Baas Waterval. Dat is altijd goed. Dus, en zo zijn er nog meer natuurlijk, maar om even aan te geven, er zijn er, dus, en je moet wel even uitzoeken, want er zijn natuurlijk ook mensen tussen die dingen beweren, maar het niet waarmaken. Maar je weet vanzelf of iemand klopt. Dat voel je. Ik ken jou en ik weet wie je bent. Ik weet wat je kan. Ik heb je gezien, ik heb je leren kennen. Je bent gekomen waar je nu bent. Maar heb je ook wel eens iets meegemaakt? Want het is ik zeg altijd, de maatschappelijke ladder. Je komt heel veel mensen op tegen. Dan moet je vechten voor je positie. Soms gebeuren dingen. Je kan in je woning zelf kunnen dingen gebeuren. Mensen die niet willen dat je daar komt waar je bent. En het is een harde wereld waarin we leven. Dus heb je wel eens iets meegemaakt dat je zegt, jongen, weet je wel, een gevecht in je woning, misschien met iets, of je hebt een schim gezien. Schimmers, ik zie soms ook in huizen van mensen waar ik soms ben, dan zie ik dingen. Ik zeg het niet. Nee, die gaan niet meer daar wonen. Ik kan niet altijd, ik kan niet. Nee, ik zie wel dingen. Of soms wordt me iets getoond op een manier. Maar in mijn eigen huis heb ik ook dingen meegemaakt. Ik heb een keer meegemaakt dat ik heb 2 verdiepingen, een woning met 2 verdiepingen. En op de bovenste verdieping heb ik een deur zitten. En die deur, er stond vroeger een brandtrap, want het is een oude school. En die brandtrap is weg, maar die deur zit daar boven nog. En ik heb mijn huis laten schoonmaken. En een paar weken later werd ik 's ochtends door mijn buurman gebeld, want ik sliep niet thuis. En die zei, ja, de deur van je bovenste verdieping staat open. En toen wist ik gelijk hoe laat het was. En het was geen inbraak, maar het was een uitbraak. Want er was iets in wat er niet langer wilde blijven. En het is of eruit geschopt, of het is uitgebroken. Want dat kreeg pak slaag. Want in mijn huis, toen ik mijn huis binnenkwam, stond mijn apparatuur te knipperen. De fonteinen, de afvoer was opgeplopt van de douche. Er was iets gebeurd. En ik wist gelijk hoe laat het was. En ik wist gelijk dat er iets gereinigd was. En dat er iets uitgetrapt was wat er niet in hoorde. En waarschijnlijk iets van iemand die daar iets wilde doen om mij eruit te krijgen. Maar wat niet gelukt is. En ik ben niet haatdragend. Want waarom zou ik? Dus ik laat het. En dat wat het is, het gaat terug naar waar het vandaan komt. Want het hoort niet bij mij. Maar voor de duidelijkheid, de deur stond open. En toen je wegging, want je hebt niet thuis geslapen, was de deur op slot. Ja, nee, die deur zit op slot. Oh, dat was ik vergeten te vertellen. Die deur boven op de eerste verdieping, die zit op slot. Want als je die deur opent, dan val je naar beneden. Dus die deur zit dicht. Het is altijd op slot. Het zit altijd op slot. Er zit een klink op en er zit een slot opgedraaid. Dus Mensen het is niet alleen de sleutel omdraaien, dat zit op slot. Nee, een extra klink zit erop. Dus het zit dubbel op slot. ja, het is op slot. En er staan planten voor. En er was niks met de planten. Alles wat ervoor stond, was intact. Alleen de deur stond open. Rara. Ja. Ik ben blij dat mijn buurman me appte. Want ik ben 's middags even teruggegaan, ben in mijn huis geweest. En mijn huis voelde goed. Dus 2 weken ervoor laat hij zijn huis schoonmaken, cultureel. En ja, na 2 weken gebeuren dingen. En dingen die niet meer konden blijven. Dingen moesten vluchten. Ja, duidelijk. Ja, dat was voor mij zo klaar als een klontje. Voor mij ook. Mensen, je ziet het, de wonderen zijn de wereld niet uit. Maar er is meer, veel meer. Maar je moet geloven. Hè? Je moet je huiswerk doen. En Dennis heeft zijn huiswerk gedaan. Dennis, je bent acteur. Hoe gaat het je nu? Waar ben je mee bezig? Wat doe je?
Op dit moment speel ik een voorstelling over het toeslagenschandaal. Over de, ik wil niet zeggen slachtoffers, maar de gedupeerden van het slachtoffers van het toeslagenschandaal. We hebben een voorstelling voor die mensen gemaakt, speciaal voor die doelgroep. We spelen het in reguliere theaters, dus er kan ook gewoon publiek natuurlijk. Mensen kunnen gewoon een kaartje kopen. Maar het publiek waar wij het voor gemaakt hebben, zijn de gedupeerden van het toeslagenschandaal. En we zijn afgelopen donderdag in première gegaan. En we horen heel veel goede geluiden. Eigenlijk alleen maar goede geluiden. Mensen voelen zich geraakt, ze voelen zich gezien en gehoord door de voorstelling. Want wij professionals hebben ons verdiept in hun probleem. En wij hebben daar vorm aan gegeven. We hebben hun pijn en hun leed en hun worsteling hebben we vorm gegeven en op het toneel gezet. Zodat mensen ernaar kunnen kijken en kunnen begrijpen wat het is, door welke hel deze mensen zijn gegaan. En in sommige gevallen nog steeds aan het gaan zijn, omdat het nog steeds gaande is. Het is nog steeds niet opgelost. Er is nog steeds geen openheid van zaken gekomen en er wordt nog steeds ontkend. En zij die ervoor verantwoordelijk zijn weggepromoveerd of die worden afgeschermd. En dat is een kwalijke zaak. En we hopen dat we met deze voorstelling kunnen bijdragen tot meer openheid omtrent dit schandaal. En dat ook mensen vanuit de regering zich achter de oren gaan krabbelen en zich gaan afvragen van, ja, ga je zo met mensen om? En wat zijn de gevolgen van deze manier van omgaan met mensen? Want het heeft natuurlijk gevolgen. En we hebben bij de première hadden we volgens mij de staatssecretaris en die was zeer onder de indruk. En dat is allemaal leuk, maar ik ben benieuwd wat zij gaat doen. Inderdaad, want we hebben het meegemaakt hier. Rutte was toen premier, dacht ik, of zo. Maar je bent acteur, Dennis. Maar je speelt, ja, als acteur voel je ook de pijn? Of is het gewoon, je doet het? Wat voel je als je zo... Ik weet niet wat voor rol had jij trouwens? Ik speelde een vader die besloten had om weg te gaan bij het gezin. Zodat dat er geen beslag kon worden gelegd op zijn salaris. Zodat hij zijn salaris kon houden en het gezin van buitenaf kon blijven steunen. En voel je de pijn? Dus want je moet iets spelen, je moet de rol aannemen. Maar liefst, ik ben geen acteur. Hoe voel jij? Wat gaat er in je om? Ja, kijk, ik speel al 40 jaar. En ik heb techniek geleerd en ik heb geleerd om bij mijn gevoel te komen. Ik heb een groot inlevingsvermogen en voorstellingsvermogen. Dus ik stel me vaak voor van hoe is het? Hoe zou dat kunnen voelen? En wat zou je kunnen doen? Hoe zou je handelen in zo'n situatie? Dus ik heb een heel scala aan mogelijkheden en keuzes die ik kan maken. En in dit geval ben ik iemand die ervan overtuigd is dat hij gelijk heeft. Want zijn vrouw zegt tegen hem dat ze in de problemen zijn gekomen door die toeslagenaffaire. En hij gelooft haar niet. Omdat hij denkt van ja, maar het is de Belastingdienst, die maken toch geen fouten. Dus binnen dat gezin is er gelijk al een breuk. Door een externe factor. Dus de Belastingdienst drukt dat gezin uit elkaar. En die pijn, die laten we zien. Dat traject, dat proces van uit elkaar gedrukt worden en emotioneel onbereikbaar worden voor elkaar binnen het gezin. Dus dat zoek je dan op, van hoe voelt dat? Hoe voelt het om te scheiden van iemand waar je van houdt? Wat heel tegenstrijdig is, want je verlaat iemand achter met een kind en waar je van houdt. Dus hoe doe je dat? Dus maak je een keuze van oké, ik heb gelijk. Volgens mij zegt ze niet de hele waarheid, want de Belastingdienst ligt niet. Nou, ik zou zeggen, kom naar de voorstelling kijken om te zien hoe het afloopt. En waar kunnen mensen dat zien? In de theaters. We spelen dit tot eind mei, begin juni. In theaters door het land. Door het land heen. Ja, natuurlijk zou ik mensen... En de voorstelling heet Medea en het toeslagenschandaal. Natuurlijk, mensen gaan erop af, gaan kijken, want dit is iets wat we moeten weten allemaal. We leven nu in Nederland. Hè? Als je terugkijkt in Nederland, is het veranderd ten opzichte van vroeger toen jij jong was en nu? Is het hard geworden? Is het harder geworden?
Er is zeker wat veranderd. Of het harder geworden is, weet ik niet, want het was vroeger ook hard. Ik weet verhalen over de provo's in Amsterdam en de pleiners en de jongens met de krijtles. Dat die ook gruwelijke dingen deden, dat die elkaars knieschijven kapot trapten tijdens gevechten. Ik heb meegemaakt tijdens in mijn jeugd, dat ik oudere mannen met elkaar zag vechten om kerstbomen. En dat ging er niet zacht aan toe. Met kettingen, knuppels, honkbalknuppels. En dat was echt matten. Om kerstbomen. Dus niet om leven of dood. Nee, om kerstbomen. Dus, en nu, ja, tegenwoordig worden mensen neergeschoten. Met automatische wapens. En in die zin is het wel veranderd. Want in die zin is het hard. Is het heel hard geworden, ja. Ik denk het ook heel hard als we naar een Trump kijken, die zo hard als steen geworden. Ja, Trump is een beetje een kleuter die zijn zin niet krijgt. En daardoor gaat stampen en nog steeds schreeuwt dat hij zijn zin wil krijgen. Maar dat gaat hij niet krijgen. Ik geloof niet dat... Daar geloof ik niet in. Nee, maar mensen, u kijkt nu naar het programma Waarom Willis is er een weg. Er gebeurt zoveel. Maar het heet niet voor niets Waarom Willis is er een weg. Heb je zelf problemen of wil je iets melden? Schrijf het in de comments. En we kijken ernaar, we lezen het. Dennis leest ook mee. Dus wil je wat weten, wil je wat vragen aan Dennis? Ik ben van harte welkom. En ja, toeslagenaffaire. Ja, wil je wat vertellen? Kom graag bij Cultuur TV, doe je verhaal. En wie weet kunnen we je ook helpen daar om deuren te openen. Want ook jouw verhaal is belangrijk. Hè? Niemand is onbelangrijk in deze wereld. We moeten elkaar helpen. Ja, niemand is onbelangrijk en iedereen heeft een deel en een mening. Maar ook iets te doen waarvan mensen soms niet eens begrijpen wat ze moeten doen. Maar ik denk dat iedereen een plek heeft. Ik denk dat iedereen een functie heeft binnen het geheel. Dus mensen, wil je graag aanschuiven op het programma. Dennis begint een nieuw programma straks bij Cultuur TV. Met een toeslagenaffaire, wil je wat vertellen? Ja, dat kunnen we zomaar doen. Ja, Ik nodig bij deze dus mensen uit om hun verhaal te melden bij Cultuur TV. En dan ben ik om het interview af te nemen. Lijkt mij heel erg leuk om te doen. En we leggen het vast voor het nageslacht. En zodat niemand het meer kan gaan ontkennen. Zo is dat helemaal. Dennis, ik vind het fantastisch om met je te praten. We kunnen nog uren praten. Het is lekker weer, we genieten. We zitten lekker buiten op een bankje, lekker luchtig. Heerlijk is dat. En natuurlijk moet het ook zo zijn. We moeten het goede voorbeeld ook proberen te geven. We hebben het een beetje misschien beter. Hè? Je zei net, het gaat goed, hè? Het gaat lekker. Ja, het gaat lekker. Ja, nee, ik klaag niet. Ik klaag wel, maar ik klaag niet echt. Nee, het leven is hard. Ja, soms denk ik heb helemaal geen recht om te klagen. Want waarover moet ik klagen? Ik kan wel klagen, maar het is om het klagen. En niet omdat het slecht gaat. Dus ik doe alles wat ik kan doen om ervoor te zorgen dat ik daar ben waar ik wil zijn. Geweldig. En dat willen we graag ook delen met mensen. Hoe kan het ook beter gaan? Heb je een probleem, heb je iets? Mail. Maar natuurlijk, hoe heb jij het gedaan waar je nu bent? Je deelt dat ook met ons. Hè? Cultuur TV voor iedereen. Goed Dennis, ik ga je bedanken. Heb je nog iets wat je wilt zeggen? Ik wil alle luisteraars en kijkers van Cultuur TV bedanken dat zij lid zijn geworden. Ik dank alle 52.000 inmiddels leden. En we hopen dus naar de 100.000 te gaan. Dus bij deze wil ik u vragen familieleden, vrienden, kennissen erop te wijzen dat ze lid kunnen worden, gratis lid kunnen worden van Cultuur TV. En dat we daarmee de 100.000 kunnen aantikken. Zou ik super vinden. En ik hoop jullie nog vaak te zien online met interviews op straat of in de studio. En ik wens jullie allemaal een hele fijne dag. Mensen, dit was het weer, het programma. Waarom Willis is er een weg. Dank voor het kijken. Wij van Cultuur TV zien jullie graag. Hè? Wat Dennis net zei, abonneer, like, deel het. Wat dan ook. We moeten groeien. Ja, Bondroe zeggen we altijd. Ja, Bondroe. En dit is een kans. Word lid van Cultuur TV, abonneer.
En wij kunnen veel meer doen. Heb je een idee wat voor programma's je graag zou willen zien? Natuurlijk willen we ernaar kijken. Maar goed, voor nu gaan we je bedanken voor het kijken. En zeggen tot de volgende keer bij Kulturo TV. Blijf afgestemd en groetjes. Bye, zwaai, waar je ook bent ter wereld. Kulturo TV, speciaal voor jou. Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuiskijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. www.kulturo.com for the generation then.